John 14:26. Johannes 14, vers 26. The Bible says, "But the Comforter, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you." Maar de trooster, de Heilige Geest, die de Vader zenden zal in mijn naam, die zal u in alles onderwijzen en u in herinnering brengen alles wat ik u gezegd heb. If there is a time where we have to know what we believe, the time is now. Als er een tijd is waar we moeten weten wat we geloven, dan is het nu wel. If there is a time where our minds need to be fortified with the word of the Lord, it is now. Waar onze geest gesterkt moet worden door het woord van God, is het nu. We are living in historical times, Want we leven in historische tijden. and we need the presence of the Lord to teach us His word. En we hebben de aanwezigheid van de Heer nodig om zijn woord te bestuderen. Let's pray. We zullen bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, we claim the promise of John 14:26, wij leggen beslag, Heer, op deze belofte in Johannes 14, 26. that you will bring us the Comforter, and He shall teach us all things, Dat u ons de trooster schenkt die ons alle dingen zal leren. and show us all things. En ons alle dingen zal laten zien. Lord, things that you have said unto us through the study of the Scriptures. Ja, dingen die u ons heeft laten zien door de studie van de schriften. Oh Father, we ask you that you be with us, Wij vragen u bij ons te zijn. that you bless us with your presence, Dat u ons zegent met uw aanwezigheid. that you grant us forgiveness of sins. Dat u ons vergeving van zonde schenkt. Oh Father, and that you open our understanding. O Vader, dat u ons begrip mag openen. Show us thy will, O God. Laat ons uw wil zien, o God. In Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen. Now, so we continue with part 3 of the gate to the sanctuary. We gaan verder met deel 3 van het heiligdom. What we are studying is the foundation of Adventism. En we bestuderen de basis van het Adventisme. As you can see also, as we studied the gate only so far, you see doctrines connected to it. En wat we tot nu toe hebben bestudeerd over de poort van het heiligdom, daar zie je al verschillende leerstellingen. So we have righteousness by faith. We hebben gerechtigheid door het geloof We gezien. have also justification and sanctification. En ook rechtvaardiging en heiliging. We have victory over sin. En ook overwinning over zonde. So while we study these things, Terwijl we deze dingen studeren. so in this previous slide, we showed that Joseph received a garment of white linen when passing through 12 years of trial. We zagen in het voorbeeld van Jozef dat hij een linnen kleed kreeg, wit, nadat hij door 12 jaren beproeving was gegaan. So because we talk about a lot Jesus' righteousness, Want we spreken veel over de gerechtigheid van Christus. and that we need His righteousness on us and all that. En dat wij zijn gerechtigheid nodig hebben. But when does it come? Maar wanneer krijgen we dat? When you pass through trials successfully. Wanneer je succesvol door de beproevingen gegaan bent. When you overcome, when you have victory over sin successfully. Als jij overwinning behaalt over de zonde. So His righteousness is on you. Dan heb je die gerechtigheid. And it's that simple. Het is eigenlijk vrij gemakkelijk. You don't need to know theology. Daar hoef je geen theologische studie voor gehad te hebben. You only need practical godliness. Maar wel praktische godzaligheid. Now, who the Lord is going to use to teach these things? Wie gaat de Heer gebruiken om deze dingen te onderwijzen? Someone that has the theory? Iemand die de theorie heeft? Or someone that has the experience? Of iemand die de ervaring heeft? Many times we think, okay, this person is consecrated, but this other person right here is going to preach.
Ja, vaak dan denken we, diegene is wel toegewijd, maar die ander gaat prediken. We are thinking crooked. We denken een beetje raar. The person that has the practical experience will preach. Degene met de praktische ervaring, die zal prediken. Not the other person, because the other person is a graduate. Niet alleen maar omdat je een papiertje gehaald hebt. No, the Lord does not think like that. Want de Heer denkt op een andere manier. The Lord will use those who have been molded by His hands. Hij gaat diegenen gebruiken die door hem gevormd worden. Okay, so in the experience of Jesus, same thing happened. Ook in de ervaring van Jezus zagen we precies hetzelfde. The Bible says that He was acquainted with grief and sorrow. Hij was bekend met ziekte en met verdriet. And also that He shall see the travail of His soul and shall be satisfied. Hij zou het resultaat van zijn werk zien en tevreden zijn. Sister White says there will be no man called to bear the trials as our Lord Jesus. En Ellen White schrijft dat er niemand zoveel beproeving zal hoeven te dragen als onze Heer, Jezus zelf. Okay, so after his 33 years of service, Na 33 jaar van dienst, faithfulness, trouw, patience, geduld, trials, beproevingen, sufferings, lijden, opposition, tegenstand, rejection, verwerping and fidelity. en ontrouw van mensen. When he died, then the garment of white linen is placed upon him. Maar toen hij stierf, werd hij gewikkeld in wit linnen. So the garment of white linen of his righteousness will be placed upon us when we die to self. En zo is het ook dat het kleed van gerechtigheid op ons geplaatst zal worden wanneer ons eigen ik sterft. Many times in the way we react is because self resists, is trying to survive. Vaak in de manier van reageren blijkt dat ons eigen ik nog best wel levend But the is. Holy Spirit comes. Maar de Heilige Geest komt. That's not right how you reacted. Dat is niet juist hoe je gereageerd hebt. If you're a sincere Christian, Als je een oprechte christen bent, you will say, okay, Lord, forgive me, and then the Lord will help you do different. Not just talk different, do different. dan zal de Heer je dat te binnen brengen en kun je zeggen, ja Heer, dat had beter gekund. Help me volgende keer het beter te doen. Until the Lord helps you to make that point solid. Ja, en de Where Heer you were zal weak. je helpen dat die zwakke punten sterk worden. There you died on that point. En zo sterf je punt voor punt. But you have to be Voor careful. je eigen ik. You have to be careful. Maar je moet voorzichtig zijn. Because self resurrects. Want soms dan lijkt het net alsof het eigen ik weer op kan staan. If you forget your communion with the Lord in the mornings, Als je je wijding, je persoonlijke wijding, je communicatie met de Heer nalaat, your prayer time, je gebedstijd, then that point starts to grow up again. dan kan het zijn dat zo'n punt weer naar boven komt. It's a fight. Het is een gevecht. But I learned one thing. Maar ik heb één ding geleerd. I said, Lord, how am I going to make it with so many points? Ik dacht, Heer, hoe ga ik dat redden met zoveel punten? How am I going to make it when they all start growing at the same time? I don't want, but how am I going to make it? Als ze allemaal tegelijk groeien, wat dan? I can't be desperate, cracking my head because that point is not good. Yeah, what can I do? Ja, wat kun je doen als je dit punt en dat punt in je eigen karakter hebt? What the Lord answered was, you need only to keep sin out. En het simpele antwoord is, je moet alleen de zonde buiten de deur houden. The inward change, Die innerlijke verandering, He does. dat doet Hij. I can do it. Want wij kunnen dat uit onszelf helemaal I niet. can have all the intentions I want. Ik kan alle goede bedoelingen in de wereld hebben. I can be the most sincere Christian ever. En een hele oprechte
oprechte christen. Watch all the defects, all the points to please the Lord. En letten op al die punten om de Heer te behagen. I won't make it. En toch kan ik het niet redden. Because that's not my part to do. Want dat is niet mijn deel wat ik moet doen. It's not my part to do. Het is niet mijn deel wat ik moet doen. So don't crack your head on that point. Dus daar moeten we niet kopbrekers over hebben. We are called to do our part. Wij moeten ons deel doen. And what is my part? Wat is mijn deel? Keep saying out. Om de zonde buiten de deur te houden. Overcome temptations in his power. Met de kracht van Jezus verzoekingen te overwinnen. Overcoming God's grace, the things that the Lord chose me, is my part to overcome. De dingen doen wat de Heer mij laat zien, waar ik aan moet werken. But the inward change, Maar die innerlijke verandering zelf it is for Him to do. is iets wat de Heer in ons bereikt. And so you can have some peace of soul. En zo kun je de vrede innerlijk bewaren. Otherwise you will be worried and you will be perplexed. Anders ben je continu je zorgen aan het maken. Because you want to achieve perfection, Omdat je die volmaaktheid wilt bereiken, but you are carrying too much weight. maar je hebt zoveel lading wat je nog draagt, wat je zelf draagt. But Jesus said, my burden is light. Maar Jezus zei, mijn last is licht. So something is wrong. Dus iets klopt er niet. We cannot carry the burdens that are not for us. Wij kunnen de lasten niet dragen die niet voor ons bedoeld zijn. And so you can have a simple Christianity, Dat is simpel christendom. where you can do the will of God Waar je de wil van God kan doen. and yet be happy. En ook blij zijn. Otherwise, if you try to carry that weight, you won't be happy. Want als je zelf de lasten wilt dragen, zul je niet blij zijn. And that's how you get Jesus' righteousness. Dat is hoe wij Christus gerechtigheid krijgen. The reason why most of the outer court is white, De reden waarom het meeste van de voorhof allemaal wit is, of course, it shows how much he wants to give of his character to everyone. het laat zien hoeveel hij van zijn karakter ons wil schenken. And okay, we know we have been taught to reflect his character. Ons wordt geleerd dat we naar zijn karakter moeten kijken. But why is that so important? Maar waarom is dat eigenlijk zo belangrijk? Are not other things more important? Zijn er niet nog belangrijkere dingen? Why is that so important? Waarom is dat nou zo belangrijk? Yes, yes. Ik denk omdat als wij kijken naar Jezus zijn karakter, zien we een perfectie daarin. En karakter is hetgene wat ons maakt als persoon. Dus als wij ons gaan focussen op iemand die een mooi karakter heeft, dan wil je dat weerspiegelen, wil je dat ook. En dan word je vanzelf ook een mooi persoon. En dat is ook het enige wat we meenemen naar de hemel. Correct. That is correct. That's the only thing that you carry to heaven. Het is het enige wat we meenemen naar de hemel. En inderdaad, door aanschouwen word je ook veranderd. Je gaat er meer naar verlangen om zo mooi te worden als hij. One day, in a certain experience, where somebody was struggling with spiritualism, Op een dag iemand die heel erg struggelde met spiritisme. that instance helped me understand this issue of character. En deze ervaring heeft me geholpen om het over dat karakter meer te begrijpen. Where a spirit, a demon, Er was een demon. the word to the people that were more consecrated character-wise in their spirituality, Mensen die verder ontwikkeld waren qua karakter. their words had more power over the demon. Hun woorden hadden meer kracht tegen die demon dan van anderen.
And those who were reckless in their characters and who were not really faithful spiritually, mensen die roekeloos waren en niet trouw geestelijk gezien, could do nothing. konden niets betekenen. When I saw that, Toen ik dat zag, then I understood why character matters. toen begreep ik waarom het karakter zo belangrijk is. And that also shows En het laat ook zien that Satan also understands it. dat Satan dat ook begrijpt. I didn't understand it. Ik begreep dat niet in het But begin. when I saw the conflict evolving, Maar toen ik dat conflict I zag, said, okay, dacht ik, hé, in the conflict of good and evil, there are different rules. in de strijd tussen goed en kwaad zijn er verschillende wetmatigheden, Different rules. verschillende regels. And we need to learn those rules. En die regels moeten we leren. There I understood. En toen begreep ik dat. So the Lord, you see, the outer court is full of, besides the Lord's character and righteousness, is full of the teaching us of that we can have victory over sin. De hele voorhof laat zien dat wij de overwinning over de zonde kunnen behalen. And the only way to redeem men, or in other words, to uplift men, En om de mensheid te veredelen, op te heffen, is through victory over sin. is door overwinning over de zonde. How men can become more spiritually refined Hoe mensen geestelijk verfijnd kunnen worden, is through this way only. is door deze weg. How a rough man, that is rough and Hoe kan iemand die zo ruw is, can become gentle and refined? teder en ja, goed gemanierd kan worden? Only through Jesus' righteousness and victory over sin. Alleen door Christus gerechtigheid en overwinning over de zonde. Okay. So here we have the outer court. Of course, here is the gate, you can see. Hier is de poort. So we have 3 pillars at the gate. We hebben hier 3 pilaren. Then you have also that each pillar has a capital of silver. Iedere paal heeft zilver bovenop. And the body was of acacia wood, chitin wood. En de paal zelf was van acaciahout. And the socket of brass. En onderaan was koper. Why such a combination? Waarom deze combinatie? So this part of the gate here, when they were trying to close, and it was so. Dus dit deel van de voorhof. And okay, so it says, and their pillars shall be 4, and their sockets 4, and all the pillars round about the court shall be filleted with silver. Their hooks shall be of silver, and their sockets of brass. Ja, Exodus 27, vers 16. Verder moet er voor de poort van de voorhof een gordijn van 20 el komen, van blauw-purperen, rood-purperen en scharlakenrode wol en dubbeldraads fijn linnen, borduurwerk. En bovendien 4 bijbehorende pilaren en hun 4 voetstukken. Alle pilaren rondom de voorhof moeten verbindingen van zilver krijgen. Hun haken moeten van zilver zijn en hun voetstukken van koper. So we have at the gate we have 4 pillars. Dus we hebben 4 pilaren. Why we have 4 pillars at the gate? Waarom 4 pilaren bij de poort? The other symbols you already know. Die andere symbolen kennen jullie What does intussen. number 4 represent? Het getal 4, waar staat dat voor? And he shall set up an ensign for the nations, and he shall assemble the outcasts of Israel, and gather together the dispersed of Judah from the 4 corners of the earth. Ja, in Jesaja 11 vers 12. So 4 is a universal number. 4 is een universeel getal. Je ziet het, dat het voor de wereld staat. Hij zal een banier omhoog heffen onder de heidevolken en hij zal de verdrevenen van Israël verzamelen en zij die vanuit Juda overal verspreid zijn bijeenbrengen van de 4 hoeken van de aarde. Mark 13:26-27, and they shall, and then shall they see the Son of Man coming in the clouds
with great power and glory, and then shall he send his angels, and shall gather together his elect from the four winds, from the outermost parts of the earth to the outermost part of heaven. In Marcus 13, vers 26 en 27 lezen we: En dan zullen ze de Zoon des Mensen zien komen in de wolken met grote kracht en heerlijkheid. En dan zal hij zijn engelen uitzenden en zijn uitverkorenen bijeenbrengen uit de 4 windstreken, van het uiterste van de aarde tot het uiterste van de hemel. Okay, so what is the gate a symbol for? Dus van wat is de poort een symbool? So the gate is a symbol for Jesus. Voor Jezus. Another word for gate is ladder. Een ander woord voor poort is ladder. Then we have which colors? Blue, Ladder purple, blauw, scarlet, and paars. white linen. ladder wit, rood. Blue is representing the commandments. Blauw stelt de geboden voor. Red or scarlet is representing his sacrifice. Rood staat voor zijn offer, ook voor de zonde trouwens. Purple is the color for kings. En paars was de kleur voor koningen. And white, righteousness. En wit, gerechtigheid, reinheid. Right? Okay, so his sacrifice and all these things together are represented at the gate. Dus al deze dingen zie je al in de kleuren van de poort. With 4 pillars in it, Met 4 pilaren. reaching these promises to a worldwide situation. Dus deze beloften zijn voor de hele wereld. For everybody. Voor iedereen. And the Jews knew that. En de Joden wisten dat. So why were they so selfish? Waarom waren ze zo zelfzuchtig dat ze dachten dat het alleen maar voor hun was? They knew that. Als That ze dat wisten. the plan of salvation was for everybody. Het plan van verlossing was voor iedereen. Okay, but what else number 4 represents? Wat stelt het getal 4 nog meer voor? John 11 says, In Johannes 11, Jesus said, Take ye away the stone. Martha, the sister of him that was dead, saith unto him, Lord, by this time he stinketh, for he has been dead how many days? 4 days. in Johannes 11 vers 39 staat: Jezus zei, neem de steen weg. Martha, de zuster van de gestorvene, zei tegen hem: Heere, hij ruikt al, want hij ligt hier al voor de 4e dag. So, number 4 also depicts the healing power at the gate of the sanctuary that he exercises toward the repentant sinner to heal him physically and spiritually. Ja, dus het getal 4 is ook symbool voor de genezende kracht bij de poort van het heiligdom, die hij zal geven aan iedere zondaar die zich bekeert. Okay, Zowel lichamelijk als geestelijk. so the gate, which is the Lord, offers forgiveness of sin and a spiritual healing. Dus Jezus geeft vergiffenis, maar ook genezing. But also physically. Lichamelijk en geestelijk. Okay, so at the gate of the sanctuary you have medical missionary work. Je hebt ook het medisch zendingswerk vertegenwoordigd in de poort. So you don't have to read it from the spirit of prophecy. Dus je hebt het niet alleen uit de geest der profetie nodig You om can dat prove te it. bewijzen. You can prove it from the Bible. Dat kun je ook uit de Bijbel zelf halen. And you can prove it from our very foundations. En uit de basis van het heiligdom. Because the sanctuary is our foundation. Want het heiligdom is onze basis. Okay? Now, John 19:23, then the soldiers, when they had crucified Jesus, took his garments and made how many parts? 4 parts. Wat je ziet in Johannes 19 vers 23, nadat de soldaten Jezus gekruisigd hadden, namen zij zijn kleren en maakten 4 delen ervan. To every soldier a part, and also his coat. Now the coat was without seam, woven from the top to the from the top to the throughout. Ja, dus voor elke soldaat 1 deel en ze namen ook het onderkleed, maar het onderkleed was zonder naad van bovenaf als 1 geheel geweven. So his garment was rent in 4 parts. Dus zijn bovenkleed werd in 4 delen verdeeld. He is the gate.
Hij is de poort. He is the ladder between heaven and earth. Hij is de ladder tussen hemel en aarde. And his garments, En zijn kleding. as well as the 4 pillars of the gate, En ook die 4 pilaren van de... his garments were rented in 4 parts. Ja, ook verdeeld in 4 stukken. Meaning that his righteousness by his sacrifice will go to the whole world. Zijn gerechtigheid door zijn offer zou naar de hele wereld gaan. That's why he took the kingdom of God from the Jews, Daarom nam hij het koninkrijk van de Joden. to make sure that his sacrifice Om ervoor te zorgen dat zijn offer could go to the whole world. naar de hele wereld zou gaan. Otherwise, if he wouldn't have done that, Als hij dat niet had gedaan, then he would have stayed with the Jews. dan was het alleen daar gebleven. What a spoil. Well, the disciples had to even learn that lesson. Yeah. Okay, now this is the white linen, Hier is het witte linnen. and attached to the pillar there was a hook of silver. Er was ook een haak van zilver. So you have a lot of silver in the outer court, in the sanctuary. Je had behoorlijk veel zilver in de... want die top was zilver en die haken waren zilver. You also have a lot of white linen Ook veel wit linnen and a lot of shittim wood. en veel acacia Why so hout. much of shittim wood? Waarom had je zoveel acacia hout in het heiligdom? Here is the top of a pillar. This is the capital of silver. Hier is het bovenstuk van zilver. And the pillars were attached to a cord with a stake to the ground. En ze waren met een stok vast aan de, ja, net zoals wij tentpinnen hebben of zoiets, haringen. This ring was also of silver. En deze ring hier was ook van zilver. And then you have these hangers En dan had je die stukken om het linnen aan op te hangen. where the white linen was hanging from. Ja, waar het aan hing. Okay, and so it was something like this. Dus het zag er ongeveer zo uit. To make sure that the pillars will stay straight up. Om te zorgen dat die pilaren allemaal rechtop bleven staan. Okay, and here you find, of course, the brass. En dan had je hieronder koper. So how many pillars do we have in the outer court at all? Hoeveel pilaren hadden we nou in de de voorhof? We have 60 pillars. Het waren 60 pilaren. Every single pillar Iedere pilaar has the same formula. had hetzelfde, ja, dus hetzelfde uitzien. Silver, shittim wood, and brass. Zilver, acaciahout en koper. 60 is a multiple number of 12. 6, dat is de helft van 12. Okay. 6 is also for men. And also you have 12 is a multiple of 144. En 12, als je dat vermenigvuldigt, heb je 144. Okay, so this pen here was made of brass. Deze pin hier beneden was van koper. Okay, so we have special materials. We hebben speciale materialen. But let's see about the wood. Laten we eens kijken naar het hout. What does the wood symbolize? Wat stelt het hout nou eigenlijk voor? The Bible says, Jeremiah 5:14, wherefore this saith the Lord God of hosts, because you speak this word, behold, I make my words in thy mouth fire, and this people wood. Ja, Jeremia 5 5:14. vers 14. What does wood mean? Daar staat hier, daarom zo zegt de Heere, de God van de legermachten, omdat u dit woord spreekt, zie, ik ga mijn woorden in uw mond tot vuur maken en dit volk tot hout, zodat het hen zal verteren. So wood means people. Dus het hout is een symbool voor mensen. Okay, so we go here, so all these pillars are who? Dus al die pilaren, wie zijn dat? Okay, are people, right? Mensen. Dat zijn mensen. People, right? So, but these people here have
have silver at the capital and a base of brass. Maar deze mensen hebben een kapje van zilver en een voetstuk van koper. Okay. Proverbs 26:21, as coals are burning coals, as coals are to burning coals, and wood to fire, so is a contentious man to kindle strife. Zoals kolen zijn voor vurige kolen en hout is voor een vuur, zo doet een twistzieke man de onenigheid oplaaien. Staat er in Spreuken 26, vers 21. Okay, what kind of wood? Let's see, we have here. The wood that we have for the pillars is chitin wood. En het soort hout is acaciahout, wat gebruikt werd. Acacia, chitin wood. Ja, andere woord is ook wel shittim. The word, is hetzelfde. the word chitin, Ja. right here, chitin wood. The word chitin wood in the Hebrew Dat woord shittim in het Hebreeuws means it sticks of wood, acacia, from its scourging thorns. ja, en het verwijst naar acaciahout, want acacia die heeft heel veel dorens eraan. Het is vreselijk hout om mee te werken. So what is chitin wood? De shittimhout People, right? zijn mensen. And what do people have? En wat hebben die mensen? Thorns, scourging thorns. Vreselijke dorens. Doren zijn die... Dorens zijn net als wat rozen hebben. Van die Oh, all right. prikkende dingen. En behoorlijk. Wij hebben acacia bij ons in de tuin. So that is what we are. Dat is wat wij hebben. Als wij één acaciaboom, we hebben een heel stel hebben omgehakt. Want het is vreselijk. That's why you have a lot of chitin wood in the sanctuary. Daarom heb je zoveel acaciahout in het heiligdom. That's why we cannot have a high opinion of ourselves. Daarom kunnen we geen hoge mening van onszelf hebben. The Bible tells us the truth. De Bijbel vertelt ons de waarheid. We are difficult. Wij zijn moeizaam, We can be problematic. problematisch. And we are thankful that the Lord has a lot of patience. En we mogen dankbaar zijn dat de Heer zoveel geduld heeft met ons. Otherwise, we will be in a problem. Anders zouden we een groot probleem hebben. Yeah. But the acacia, they take the thorns away to make it? Ja, het is- Notice, the thorns, scourging thorns, right? Yeah. It's, when you see a rose, you see thorns, but scourging thorns are, like more, when you touch it, like, Yes. yeah, Kijk, je hebt rozen en dan heb je ook die zijdorens. Maar die dorens van acacia zijn veel erger dan die van rozen. it's difficult to work with. En dat hout, ja, de wood itself, het hout, de stam zelf is gigantisch onregelmatig. Heel taai spul om mee te werken. Geen ene timmerman kiest acaciahout om dingen van te maken. Difficult, lastig om te werken. But Yeah. the pillars were without, then they have to make it without the... Exactly, Ja. exactly. That's where sanctification comes in. Dat zie je waar de heiliging binnenkomt. Because every time the Lord says no to you, Want als de Heer zegt nee, He's taking a turn out. neemt hij een doorn weg. Every time you don't like something about somebody else, Als je iets niet mag van iemand anders and the Lord asks you to stay, en de Heer vraagt je om te all blijven, right, there the thorns are. dan worden al die dorens eraf geveild. Difficult to work with, Moeilijk om mee te werken. but the Lord is willing to work with that wood. Maar de Heer is gewillig om met dat hout te werken. Yeah, the wood is contentious. Ja, een strijdlustig hout is het eigenlijk. Sister White says, En Sister White zegt, when you are in trial, als je onder beproeving bent, you don't flee from it. dan moet je er niet van vluchten. Only cowards flee. Want alleen
Lafaards. I can't with that vertrekken. person anymore. Ik kan die persoon niet meer uitstaan. Ik vertrek. So that's why I don't go to that church. Bekijk het maar. Ik ga niet I meer go naar now die to another kerk. church. Ik ga naar een andere kerk. Yeah, but that happened now with that person. I can go there. Ja, maar nu is dit gebeurd met die persoon, dus nou kan ik daar ook al niet meer naar. I want to be where consecrated people are. Ik wil daar gaan waar toegewijde mensen zijn. Those people are not right. Die mensen die deugen niet. The church here is not right. Nee, dat moet I ik can't niet be hebben. there. Daar kan ik niet zijn. No, the person is reasoning from his own selfishness. Die persoon gaat uit van zijn eigen zelfzucht. And you know who is the problem? En weet je wie het probleem is? The person. Die persoon zelf heeft een probleem. Not the person from the other church. Niet die anderen. Not the people from the first church. Niet de mensen van de eerste gemeente waar ze The waren. person carries his own defects everywhere he goes. Want als jij deze defecten niet aanpakt, dan neem je die met jou mee, waar je ook naartoe gaat. If the person is not converted, Als de persoon niet bekeerd is if the person has not fallen on the rock and be broken, en niet op de rots gevallen is en gebroken is, the person is blind to his own defects. dan is hij blind voor zijn eigen fouten. The person will argue, this. En dan argumenteer je. The arguments may seem logical, En die argumenten mogen logisch klinken, but are wrong. maar zijn toch verkeerd. In a marriage, In een huwelijk sometimes ga je ook een beetje schuren. All the time. you know. But if I say the cause of this is my wife, Maar als ik zeg, dat schuren, dat is de schuld van mijn vrouw, then I'm wrong. dan ben ik verkeerd. Because even if she has thorns, Want zelfs al mag ze dorens hebben, but it causes me to do this, maar het zorgt dat het mij gaat schuren, then that means myself is still alive. dan betekent het dat mijn eigen ik nog in leven is, want anders zou ik er niks van merken. So her turns, I'm just giving an example. Yeah? Give an example of. When her turns are touching me, Dus als mijn dorens de zijne I'm raken, supposed to be dead. dan moet ik eigenlijk dood zijn voor mijn eigen ik, toch? Dead to self. Dood voor mijn eigen ik. If myself is still alive, Maar als mijn eigen ik nog levend is, then what are you doing? huh, wat doe jij? And then this starts. En dan begin je te schuren. That's how it works. Zo werkt dat. And that's how it works in the church. En zo werkt het eigenlijk ook in de gemeente. So I went through this many times. Ik ben hier heel vaak doorheen gegaan. If there's a person, let me put it this way, not a person that I don't like, that, or a person that I disagree with. No, not that. That is too easy. Niet per se iemand waar ik het oneens mee ben, dat is te makkelijk. A person that has authority over you Maar een persoon die autoriteit heeft over jou and can make decisions over your life. en die beslissingen kan nemen over jouw leven. And the person is unconverted. En die persoon is niet bekeerd. And you live with that person. En je moet daarmee leven. You see that person every day, whole Je day, ziet die persoon iedere dag, de hele dag, 7 days a week, 7 dagen per week. for years. Jaren achter elkaar. That's a trial. Dat is beproeving, dat kan ik u verzekeren. When you see things smaller than that, you know we disagree. These are candies. Als je zegt van ja, ik ben het niet eens, je hebt oneenigheid hier en daar. Dat zijn kleinigheidjes. That person you see once a week for a few hours. Want je ziet die persoon maar 1 keer per week, voor een paar uurtjes maar. Valt toch nog mee? That's candy. Dus dat is nog een kleinigheidje. That's nothing. But even then, if it causes this, Maar zelfs als dat al schuren, then the Lord is veroorzaakt. allowing the friction to open your eyes and my eyes. dan laat de Heer dat toe om jouw ogen en de mijne te openen. All right, and you're supposed to stay. En dan moet je blijven op de plek waar je bent. If you flee, Als je vlucht, you won't receive any righteousness whatsoever on you.
heb je geen gerechtigheid No white die je garments. bereikt. Geen witte kleding. When you read Revelation 7 on this great multitude with white garments, Als je leest in Openbaring 7 over die grote menigte in witte kleding, you read the cases of others. That's for others, not for you. dan moet je dat lezen als dat het voor anderen van toepassing is, maar niet op jou van toepassing als je vlucht. Because you didn't pass the test. Want je hebt de test niet doorstaan. And what is the test? En wat is de test? To love your brother. Om je broeder en zuster lief te hebben, ondanks alles, zouden wij zeggen. That's why the acacia wood has scourging thorns. En daarom heeft acacia die dorens. Okay? That's how it works. This is acacia wood. Dit is acacia hout. So with this, here, like that. And so. Kijk, hier zie je al die dorens. Je kunt nog niet één deel van de tak aanraken en de dorens zitten al meerdere in je handen. So when you talk to a person and that person is reacting bad to you, Dus als je met iemand praat en die persoon die reageert naar tegen you je, touch the thorns. dan heb je net de dorens aangeraakt. When the person did something that he shouldn't do, Als die iets gedaan heeft wat hij niet had moeten doen, defects, habits, deeds, whatever. verkeerde daden of woorden of... These are all thorns. Dat zijn allemaal dorens. But the Lord has to scrape off those thorns. Maar de Heer moet die dorens weghalen. But He cannot do it by force. Maar hij kan dat niet met geweld You doen. need to be willing to endure the polishing. Je moet gewillig zijn om dat polijsten toe te laten. Because polished wood goes to heaven. Want gepolijst hout gaat naar de hemel. Unpolished wood stays down here for fire. En wat niet bewerkt is, blijft hier op aarde voor het vuur. Unpolished wood, as Brother Elton rightfully said, do you see unpolished wood here? Zie je hier ongepolijst hout? It is polished already. Het is hier bewerkt. Kijk hoe mooi het is geworden. who are walking in the experience of the sanctuary? The thorny acacia wood? Wie wandelt hier in het heiligdom? Is dat het doornige acacia hout? Those who have frictions at the church and at home, right? Diegenen die fricties hebben, schuringen thuis en in de kerk. The situation is like this because of you. En de situatie is zo vanwege jou, ja? And she says, no, because of you. No, it's because you Nee, did this dus and jij blah, blah, hebt blah, dit blah, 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 gedaan. blah. No, we cannot. This experience is not from the sanctuary. Dat is niet hoe het heiligdom eruit ziet. The experience is still outside the outer court. Dit is de ervaring buiten het heiligdom. All right? All right. So as you see here, all this wood is nicely polished. Al dit hout is mooi gepolijst, mooi Alright. zacht. That means that this wood right here Dus dit hout has been willing to be polished by the Lord, was gewillig om gepolijst te worden door de Heer. and their eyes have been opened to their true situation. En hun ogen zijn geopend om hun ware toestand te erkennen. There are many defects that you will not be able to see. Er zijn veel fouten en gebreken die wij van onszelf niet eens zien. You can't see it. Je ziet ze niet. You have nothing on here, Het is net alsof je oogkleppen but op you hebt. don't see it. Je ziet het niet. How are you going to see it? Hoe ga je het zien? Through trial. Door beproeving. If you avoid the trial and say, I'm going to leave, En als je die beproevingen probeert te vermijden, you stay blind. dan blijf je blind. And that's a problem. Dat is een probleem. That can jeopardize your salvation. Dat kan je redding op het spel zetten. Also, that will make you a spiritual dwarf. En het maakt je een geestelijke dwerg. Because you don't grow. Want zo kun je niet verder groeien. When the heat starts to be felt, Als de hitte komt you stand up and leave. en je gaat weg. Because the others are wrong. Want die anderen zijn verkeerd. That's a problem. Dat is een probleem. We ought to resist the heat. We moeten daarmee dealen. Daarmee omgaan.
don't go anywhere. En nergens naartoe gaan. Only when the Lord says, now I want you to go there. Alleen wanneer de Heer zegt, nu wil ik je daar hebben, maar anders moet je vanwege moeilijkheden niet weggaan. That's it. Dat is wat het is. Okay, so I have to be willing that the Lord polishes my thorns. Dus ik moet gewillig zijn dat de Heer mijn dorens wegpolijst. Okay. Now, this is how it looks like in Africa. Zo ziet het eruit in Afrika. Okay, so this is acacia wood, and this is what the problems of the people are. Dit is acaciahout en dit is wat problematisch is met mensen. So thorns or acacia wood represents the human nature. Die dorens stellen de menselijke natuur voor. Now, we have an evil nature. We all have it. We hebben allemaal een boze natuur. Now, Een vleeselijke natuur. when people try to fake that, Als mensen willen doen alsof, because you have to be nice and everything, want je moet toch vriendelijk en beleefd en zo zijn. yeah, that's not of God. Maar dat is niet van God. What is his character? Wat is zijn karakter? He's nice, but in a different way. Hij is ook vriendelijk en beleefd en al die dingen, maar op een andere manier. Niet geveinsd. There is a term for that. Many people try to show outwardly the nice while they hide the mean. Ja, ze proberen de back. eigenlijk aan de buitenkant zich mooi voor te doen, terwijl ze van binnen verrot zijn. Ja, Okay, and so you can be a nice person in society. dus je kunt sociaal gezien een hele aardige persoon lijken, What do you think? Is that right? maar is dat juist? How can we know that we are not playing a hypocrite game? Hoe kunnen we nou weten dat we geen hypocriet spelletje spelen? Of course, we should endeavor to be good, Natuurlijk is het streven om deze mooie karaktereigenschappen uit te leven. but we can portray things that we are not. Maar we kunnen ook niet dingen voorstellen wat we niet zijn. So, people who do this Mensen die dat doen, can only stay nice die blijven alleen aardig when you meet them, als je ze net ontmoet. when there is a meeting after a while, Of als ze die ander niet zo vaak zien. but not anymore when you live close by them. Maar als je dicht bij ze leeft, So the niceness, be nice and, dat aardige be, en vriendelijke. yeah, that goes away. Het is net alsof dat masker afvalt als je ze dichter in je buurt hebt. So it's Vaker. it's fake. Dus in wezen is het nep. En daar kom je dan ook achter. So therefore, that Daarom friendliness, deze vriendelijkheid, because there is no conversion from within, omdat er geen bekering van binnenuit to plaatsvindt, reproduce that friendliness out of conversion, waar die vriendelijkheid uit voortvloeit. then when people are close by, Als mensen dan dicht in je buurt zijn and when there are trials and people are involved, en er moeilijkheden komen en die mensen zijn daar een deel van, then the true face is shown. dan zie je vaak hun echte gezicht, hun echte karakter. So let us not be hypocrites. Dus we moeten geen hypocrieten zijn. Let's endeavor, of course, to achieve God's character, Gods karakter nastreven is een nobel streven. but let us not portray things that we are not. Maar ook niet hypocriet zijn om dingen te veinzen wat we niet zijn. It is hypocrite if today we are one thing Als we vandaag één ding zijn, here in the church, hier in de kerk, and when you go to het Kervel, en je komt op Kervel, 1 week, nice. 1 week,
stop. 3 months different. 3 maanden, oh. That is hypocrite, Dat zou heel hypocriet zijn, nietwaar? right? So let us, if we have certain struggles Als we struggles hebben, that people can see, die mensen kunnen zien, we can hide them. wie? We cannot hide them. Dan is het niet dat we die per se hoeven te verbergen. So let us not play theater. We hoeven geen theater te spelen. Yeah, Iedereen heeft when zijn people are in front of zwakheden. us, nice. But at home, Ja. no. That's not how it works. Okay. So acacia wood represents our human nature. Dus acaciahout is een symbool van onze So Galatians onze menselijke karakter. Galatians 5 presents the works of the flesh. Net zoals Galaten 5, vers 19 tot 21 So zegt. what are the fruits of the flesh? Adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seditions, heresies, envyings, murders, drunkenness, revelings. Reveling, ja. Dus het is bekend wat de werken van het vlees zijn, namelijk overspel, hoererij, onreinheid, losbandigheid, afgoderij, toverij, vijandschap, ruzie, afgunst, woedeuitbarstingen, egoïsme, onenigheid, afwijkingen in de leer, jaloersheid, moord, dronkenschap, zwelgpartijen en dergelijke. These are the fruits of the flesh. Dat zijn dingen van het vlees. It says strife, right? Er staat hier vijandschap, ruzie. What happens when people make conversation about politics? Wat gebeurt er als mensen over politiek gaan praten met elkaar? How does it become? Hoe wordt dat dan? Wat gebeurt er dan? Does it stay good and peaceful and nice? Blijft het dan allemaal vredig en zo? No, right? Okay, that's a fruit of the flesh. Dat is een vrucht van het vlees. Because we are not supposed to be involved in politics. We moeten geen deel uitmaken van politiek. And we are not supposed to vote. En stemmen. Another thing is to watch the signs of the times. Een ander ding is om de tekenen van de tijd in de gaten te houden. But Sister White says if we vote, we do not know what we vote for. Ze zegt, maar als wij stemmen, weten we niet waarvoor we stemmen. There was one exception, but... Yeah, but that exception is not on presidential votes. No. Er is een verschil, ik zeg alleen, er was één uitzondering tegen slavernij. Heeft ze wel opgeroepen om daartegen te stemmen. Maar niet voor welke president aan het roer moet that's komen. on regard to slavery, Ja. but not for politicians. Dus niet voor een mens, maar tegen een bepaalde zaak. So we are not to wait on Trump. Dus we moeten niet naar Trump kijken in die zin, of stemmen voor Trump, zoals Or heel veel Wilders. christenen deden. Or Of Wilders. Wilders. Or Rutte. we can wait on men. Want we kunnen niet gaan afgaan op mensen, We only wait in Jesus. maar wachten op Jezus. Okay. So all the pillars are chitin wood. Dus al die pilaren zijn van acaciahout. All these people are willing to pass through trials to be polished. Al deze mensen zijn gewillig om door beproevingen te gaan om gepolijst te worden. People who flee from trials are not here found. En mensen die vluchten voor beproevingen zijn hier niet. Okay, we have 16 total. We have 16 total. We hebben er 60 in totaal. Okay. Now the sanctuary is also a symbol of the human body, Het heiligdom is ook een symbool van het menselijk lichaam, but also of the church. maar ook van de gemeente. So here we have the church. We hebben de gemeente, We polish each other. we polijsten ook elkaar, We learn from each other. we leren van elkaar. Sometimes, when we're making decisions, and my wife says something, Als wij beslissingen nemen en ik zeg iets and my wife is right, en zij heeft gelijk, my wife is right. That's it. ja, als ik gelijk heb, heb ik gelijk. And then I say, then we do it your way.
En dan moet ik ook zo nederig zijn om te zeggen, we doen het op jouw manier. Because self has to be submitted to right from the scriptures. Want het eigen ik moet zich buigen voor dat wat recht is. If when Vanuit de discussing schrift. something and then by God's grace I'm right, Maar andersom ook, als hij gelijk heeft, then we do it this way. dan doen we het zo. If we both are wrong, Als we allebei verkeerd zijn, then we give time for prayer, dan gaan we erover bidden. right? But self cannot strive for the mastery. Maar het eigen ik mag niet streven naar om de ander te overheersen. You know I'm the man. Van ik ben het hoofd. No, Nee, women are to recognize the authority of the man if they are in the fear of God. vrouwen moeten de autoriteit van hun man erkennen als hij in Christus is. If the man is not in the fear of God Als de man niet in harmonie met de vrezen des Heren is and wants to do his own will, en zijn eigen wil doordrammen, the zullen wij wife zeggen, is not to be subject to it. dan moet zijn vrouw zich daaraan niet onderwerpen. Right? So all of us have to submit. Wij moeten ons allemaal onderwerpen. God bless. God zegen. Let's pray. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel. we thank you, Lord, for your practical lessons. Heer, wij danken u voor uw praktische lessen. We thank you, Father, for your mercy, Voor uw genade. for your patience toward us. Voor uw geduld met ons. Oh Lord, because you are willing to work so, despite of we being so difficult. Heer, ofschoon wij zo lastig en zo moeilijk zijn, wilt u met ons werken. Oh Father, would you forgive us our neglectfulness, Heer, wilt u ons onze nalatigheden vergeven. our slow understanding. Onze traagheid van begrip. Oh Father, we ask you that you grant us the willingness, the courage Heer, wilt u ons de wil en ook de moed geven. to be polished by any agency of your choosing. Om gepolijst te worden op de manier zoals u dat kiest. So Lord, that we can be among those pillars in the sanctuary Zodat wij deel mogen uitmaken van die pilaren in het heiligdom. for thy glory. Tot eer van u. Oh Father, please transform our characters Heer, wilt u onze karakters veranderen. and grant us victory over sin. En ons overwinning over zonde schenken. In Jesus' name and for his sake. In Jezus' naam bidden we dat. Amen. Amen. Amen.